Yo, what's up YouTube? Welcome back to my channel. My name is Robert, and as you can see by the title, in today's video we will be reacting to Karmaka Karma. This video got requested by Limited, so shout out to you, Limited. If you guys also want a shout out, just comment down below what kind of videos you want me to react to, and I can give you a shout out in that specific video. But before we start with this video, I want you guys to please do me a favor and leave a like, subscribe if you're new, and follow my social media down below. Stop it. You hear me? Yeah? Rij op die mannen en ik maak die mannen wet. Elke op die gaat net no cap. Shotgun in de kot, double tap. Speed it op en jump van die bed. Bitch, ik pull up, kom in het blik. Key on the key, get smoke en chef. Ik ben er begonnen, ik ben nog niet bij de end. Ik ga al en ik doe het met intent. Jij bent niet op niveau, je bent weg. Ik weet dat je liegt, je bent nooit in mijn flat. Ik doe wat ik moet doen, ik ben niet op chit-chat. Get man down in mijn Nike Max. Stil duw, ook al weet ik ben niks. Al die mannen weten dat ik finesse. Trek jullie niet terug als ik trek. Al die mannen spelen echt, ik ben echt. Demon karma, bitch, ik ben back. Doe de kick-up en ik flex. Bitch, ik heb die ding on the left. OMG, leg in het blik. Als ik jou catch, pak ik bij C-list. Bitch, ik tip op jou en je zet bloed op je shirt, geen midgetnice brand. Je ziet hoe elkaar als je steeds wegdash. Je zegt zoek mij, maar je redt met je shank. Don't do road en talk with fits. Dan kan je niet geloven wat jij bent niet eng. Lukt die niet met dit, ga ik jump in de bank. Bitch, hoe gaan we komen aan die M? I'm a GC, catch je zo'n M. Ik ben in het veld en ik doe het again. Noem mijn naam niet, jij weet niet wie ik ben. Fuck Loki, as a dead man walking. Kijk meer hits, wat wie got ik stop. Damn, just like that? Just like that? Like he said, just fuck low-key? Is he dead man walking? Damn. Karmaka, he, like I said, he doesn't give a fuck. He just puts your name out there and it's over. Again, noem mijn naam niet, jij weet niet wie ik ben. Fuck Loki, as a dead man walking. Kijk meer hits, wat wie got ik started. Bitch, ik ben de king en I'm loving. Je moet me niet onderbreken when I'm talking. Wij waren allang begonnen met dropping. Die bitch weet van mij, ik ben popping. Jij bent de kid, wat weet je van college? Jij kan niet tippen, want je bent op nothing. Zo'n two-step, hoe bedoel je zo'n two-step? En rest die blijft harder in flat. Je hele team die deed altijd dash S. Die liet zijn matties achter in de trap. Bitch, je bent niet op niveau, je moet stoppen. Die droppen, bitch, je wilt geen droppen. We vallen naar binnen en pakken die blokken. We kunnen niet anders, we zijn van de pot. Met mijn vijanden in die competitie. Jij kan niet komen op mijn positie. Ik denk niet na, ik mag een lekker repetitie. Choppen niet, dit is net de traditie. Kom niet om me af, ik leef mijn munitie. Die mannen praten veel met politie. Die mannen praten veel met justitie. Eén mixtape in mijn notitie. Die mannen echt net de auditie. Twee shanks aan mijn set als tipsy. Bitch, kom hier net terug, net frisbee. Je hebt die flik, yo, jij dit niet. Ik ben net de ghost in en dat je kan niet zien. Wat jij ziet, kan ik wel zien. Kelly on me, zij lijkt op Riri. I wanna know what the op so speedy. Ik kan niet wachten tot ik binnen ben. Ik wil het in het als ik binnen ben. Altijd twee aan mezelf, ook al vlinder met zieken zijn fake. En daarom ben ik in de pen. Ik ben in de field, ik doe de kikkerflex. Jij bent niet bent, alleen bent op het internet. Je moet rennen voordat ik die trigger press. Wat te wonderen dat je nog aan het leven bent. Jullie denken dat ik jullie vergeten ben. Ik kan je zeggen dat ik nog niet tevreden ben. Zij belt mij terwijl ik aan het racen ben. Je fuck me niet best terwijl ik ben aan het chasen ben. Ik ben op job terwijl je aan het trainen bent. Ik kom met dingen die ik niet gekregen heb. Het is al lang bekend dat ik vervelend ben. Je verlaat me als ik in de regen ben. We scoren punten, maar we zijn niet op games. Ik ben niet geswitcht, ik ben nog steeds de same. Fuck aan mijn optie, ik ga alleen aan cake. Die mannen die praten nog steeds met de jakes. Hold up, wait, just a question. Verlaat je de roads of Becky en Mace. Handle me bleed of ik zet die gates. Ik ben met HSQ voor die names. KW Black, ik ben een beast. Jij bent niet echt, wat weet je van pain? Ik man down, dat in een date. Wat ik doe op een dag, doe jij in een week. Ik ben in de vloek, cause I wanna get paid. Elke op boy wordt gesmoke en chase. Dat je mij haat, het is geen probleem. Is het geen shit, heb ik geen idee. I don't know, I don't know, I don't know. Damn. Yo. This was fire once again. Karmaka delivers. Yo. Karmaka is super nice. He is super nice. I really want to hear these guys on something else besides drill. I really want to hear that. I really want to know how they will sound, because I know it will sound either way, it will sound fire. But I just want to hear that. I just want to hear them making something that isn't drill, just for fun. Like to see like how would they do in something else besides drill. That's what I want to see. But besides that, nice video. Karmaka as usual, just delivering and bringing his own vibe to this. But this was it. I will close out the video right here, guys, and I hope you guys enjoyed this video, and I hope to see you guys in my next video. Peace.